Dit is Nyunsu Fusranang. Als het goed gaat met vrouwen, gaat het goed met de samenleving, zegt president Simons. Journalist Joymar Belfor is de toegang geweigerd tot een regering-persconferentie. Jarige Ronnie Brunswijk aan Bouva, Mi Wani Gwa Holland Jere. Openbaar Ministerie kan na grace-periode hard optreden tegen functionarissen die vermogen niet vastleggen. Regering zet 270 miljoen Surinaamse dollar in woningbouwfonds voor betaalbare leningen. Aanhouding Rishanu Santoki, rechtmatig getoetst, blijft voorlopig in arrest. Chikungunya-situatie alarmerend met 1350 geregistreerde gevallen, 4 keer meer in werkelijkheid. 3 verdachten vrij in zaak miljoenenfraude bij melkcentrale NV. IMF sluit kantoor in Paramaribo na afronding hervormingsprogramma. Jurist Kanhai snapt zaak van Bernie Brunswijk tegen DTV niet. DNA-leden willen spoeddebat. Waar is het overzicht van de miljardenleningen? Het rommelt binnen de coalitie, verder met of zonder Brunswijk. President Jennifer Simons heeft alle Surinaamse vrouwen gefeliciteerd ter gelegenheid van Internationale Vrouwendag op 8 maart. Tijdens haar boodschap op de regeringspersconferentie op 6 maart 2026 moedigde ze vrouwen aan om hun doelen na te streven en benadrukte hun rol in de samenleving. Binnenkort, 2 dagen verder, is het de Dag van de Vrouw. We weten dat in ons land, zeker voor onze vrouwen, lang alles nog niet roze geur en maneschijn is. Aan de andere kant is er veel vooruitgang geboekt. In elk geval juridisch, qua onderwijs. We moeten gewoon verder werken eraan. En omdat we als vrouwen mensen zijn. We hebben zonen, vaders, mannen en collega's. We zijn samen als mannen en vrouwen een gemeenschap. Voor de mannen betekent het dat je ervoor moet zorgen dat vrouwen hun leven in orde is, want dat is van jou ook in orde. En voor de vrouwen betekent dat wij ook in de gaten moeten houden hoe het met onze mannen, onze zonen en onze vaders gaat, zodat we gezamenlijk een sterke samenleving kunnen gaan vormen. Vrouwen werken heel hard overal in de wereld. Dubbel. Ja? Het is eenmaal zo. Wij moeten als overheid verder eraan werken om te zorgen dat de vrouwen in onze samenleving inderdaad hun doelen kunnen bereiken. Als het goed gaat met vrouwen, gaat het goed met hun kinderen. En hun kinderen, die zijn jongens en meisjes, mannen en vrouwen. Dus het is heel belangrijk dat we ervoor zorgen dat het goed gaat met onze vrouwen. Ik feliciteer alle vrouwen die achter hun doelen kunnen aangaan. En ik denk dat het belangrijk is dat we met elkaar aan die samenleving bouwen. Een goede dag, alle mannen, met alle vrouwen in hun leven, hun moeders, hun vrouwen, hun dochters. En een goede dag aan alle vrouwen op die dag dat we met elkaar weer kijken naar de mogelijkheden die we hebben. En de voorwaarden die we nog moeten scheppen voor vrouwen om in die samenleving tot volle bloei te komen. Dank u wel. Het incident waarbij journalist Joymar Belfor de toegang tot een regeringspersconferentie in Paramaribo werd ontzegd, laat zien dat de relatie tussen de Surinaamse overheid en de vrije pers zorgwekkend verslechtert. Belfor voldeed aan de procedures, maar werd tegengehouden zonder geldige redenen. Dit past in een groter probleem, aangezien Suriname op de World Press Freedom Index van Reporters Without Borders steeds verder zakt. De uitsluiting van Belfor, die al bedreigingen had ontvangen, suggereert een poging om kritische stemmen te isoleren. Voor de internationale gemeenschap is dit een waarschuwingssignaal en een bedreiging voor journalistieke onafhankelijkheid. Er moet een verandering komen, zodat persvrijheid en toegang tot informatie voor alle media gegarandeerd zijn.
ABOP-leider Ronnie Brunswijk, die op 7 maart zijn 65ste verjaardag vierde, vertelde minister Melvin Bouva dat hij naar Nederland wil gaan. Bouva moet hiervoor veel werk doen. Brunswijk is in Nederland veroordeeld voor drugssmokkel en kan worden gearresteerd bij reizen naar Nederland en andere Schengenlanden, wat zijn diplomatieke vrijheid beperkt. Hij vroeg de Surinaamse gemeenschap om geduld en om de regering onder leiding van president Jennifer Siemens te steunen. Brunswijk benadrukte het belang van eerlijk samenwerken voor een goede toekomst. Hij gelooft dat de situatie in Suriname zal verbeteren na 2028 en dat iedereen de gekozen president moet steunen. Tot nu toe hebben ongeveer 300 publieke functionarissen hun vermogen geregistreerd bij de Anticorruptiecommissie, terwijl meer dan 6000 dat moeten doen. Publieke functionarissen zijn wettelijk verplicht om een verklaring van inkomsten en vermogen in te dienen om corruptie tegen te gaan. Er is een grace-periode van 6 maanden ingesteld voor registratie. Na deze periode kan het Openbaar Ministerie straffen opleggen, zoals geldboetes of gevangenisstraf van 4 jaar. De regering Simons wil 270 miljoen Surinaamse dollar beschikbaar stellen voor een woningbouwfonds om burgers te helpen bij het bouwen van huizen. Dit fonds biedt leningen met lage rentetarieven en lange looptijden, zoals vermeld door president Jennifer Simons tijdens een persconferentie. We gaan het huisvestingsprogramma herstarten. U heeft al gehoord dat ik het Nationaal Woningbouwfonds, de wet, op basis van de wet, dat ik dat heb geactiveerd. Er wordt nu voor de bemensing gezorgd. Zodat we een eenduidig en duidelijk huisvestingsprogramma hebben. Waarbij de verschillende mogelijkheden die de overheid heeft en die de private sector heeft, worden geïntegreerd. En het belangrijkste wat de overheid gaat doen, is dat we dus via het woningbouwfonds, en dat is een wet, dus ik nodig u uit om die wet ook te lezen. Het is bij wet en de regels zijn bij wet. En het fonds gaat dan 3% en 5% leningen verstrekken voor burgers tegen lange looptijd. Afhankelijk natuurlijk van de leeftijd, maar tot waarschijnlijk 30 jaar looptijd. Ondertussen heb ik met de governor gesproken en er zijn wat veranderingen aan de 7% lening. Je hoeft niet meer eerst een erf te kopen. Dus de 7% hypotheken die we kennen, met kleine wijziging, waardoor het makkelijker weer toegankelijk is, dat is er ook. Dus die dingen komen bij elkaar. We hebben de Stichting Volkshuisvesting, die ook via het fonds kan worden gefinancierd om voor specifieke doelgroepen huur en huurkoop te gaan organiseren. Het is dus een programma dat erop gericht is om in de komende maanden en jaren constant ervoor te zorgen dat er meer woningen komen. Het huisvestingsprogramma is bijzonder belangrijk omdat het meerdere aspecten heeft. Het programma heeft natuurlijk een sociale kant. We weten dat onze burgers en vooral de mensen die ergens zitten, 12.000, 15.000, die een woning nodig hebben, leerkrachten zitten erbij, verpleegsters zitten erbij. Misschien zitten sommigen van u erbij. En dan betaal je een heleboel geld aan een huis. Soms 6.000, 7.000, 8.000 per maand en meer. En als het ons lukt om een hypotheek te verstrekken waarbij u dan bijvoorbeeld 4.000 hoeft te betalen per maand. En na 30 jaar is het huis ook nog van u. Dan is dat ook een verlichting voor de mensen. Dat is het sociale gedeelte. Het heeft echter ook een ander gedeelte en dat is iets waar ik graag mee bezig ben. Ik wil sociale altijd koppelen aan productieve en economische. Dus huisvesting, daar komt woningbouw aan te pas. Daar komt het voorbereiden van terreinen enzovoorts aan te pas. Het komt infrastructuur aan te pas. En dat betekent dat de huisvesting, het huisvestingsprogramma, niet alleen een sociaal, maar ook een
economisch een productieve poot heeft. Vooral als we de mensen die zullen bouwen, zullen vragen om toch wel zoveel mogelijk met materiaal te werken dat lokaal is. Dan heb je dus die productie ook. De mensen van de woningbouw hebben ons gezegd van hebben we wel genoeg arbeiders, want soms hebben ze daar problemen mee. En wij hebben dus dan meteen gekoppeld, wat ik u zo even vertelde, dat daar specifiek met de woningbouwsector gaat worden gekeken om Surinaamse jonge mensen snel te trainen om te kunnen meewerken in het huisvestingsbeleid. Dat ze banen kunnen vinden in de bouwsector. De rechtercommissaris in Suriname heeft de inverzekeringsstelling van Richanu Santokhi als rechtmatig beoordeeld, bevestigt zijn advocaat Irvin Kanhai. Het Openbaar Ministerie heeft aangifte gedaan tegen Santokhi wegens smaad, laster en opruiing, na kritische opmerkingen van hem in een radioprogramma. Kanhai heeft nog geen toegang tot het strafdossier en kan daarom niet inhoudelijk reageren. Santokhi blijft voorlopig in arrest. In een gesprek met de media sprak Ronnie Brunswijk over de situatie bij NV Energiebedrijven Suriname, EBS. Hij merkte op dat de aandacht opnieuw naar een andere kwestie gaat, zoals eerder bij Grassalco. Brunswijk leerde zijn terughoudendheid te tonen over zijn broer Leo, de directeur van EBS, maar stelde ook dat iedereen die steelt moet worden bestraft. Hij vergeleek de situatie met andere staatsbedrijven, zoals de Telecommunicatieautoriteit Suriname, TAS, waar volgens hem geld ontbreekt zonder politie-inzet. Brunswijk adviseerde Leo om geen persconferenties te houden en eerst met de aandeelhouder te praten. Hij vond dat veel president-commissarissen zich ongepast bemoeien met de uitvoering en wacht op een reactie van de president over de behandeling van ABOP. ABOP-voorzitter Ronnie Brunswijk zegt dat Berto Sampi, de president-commissaris van Grassalco, geen recht heeft om president-directeur Wesley Rozenhout op non-actief te stellen. Hij beschuldigt Sampi ervan procedures te hebben genegeerd en suggereert dat rancune een rol speelt, omdat Rozenhout eerder betalingen voor Sampi's studie stopzette. Brunswijk heeft ook twijfels over Sampi's capaciteiten en benadrukt dat tot nu toe niet is aangetoond dat Rozenhout iets verkeerd heeft gedaan. Hij stelt dat als Rozenhout schuldig is aan diefstal, hij naar de gevangenis moet. Daarnaast merkt Brunswijk op dat Grassalco geld heeft gegeven aan de Surinaamse luchtvaartmaatschappij om faillissement te voorkomen en uit kritiek op de raden van commissarissen van parastatale bedrijven. Shaike Maiku, eigenaar van Hardcore Entertainment, meldde dat er dinsdag 3 maart 2026 ongeveer 25.000 bezoekers waren op het gratis toegankelijke Pagwa-event met muziekoptredens. De vergunning liep tot 2 uur, maar het programma eindigde om 1 uur 30. Daarna begon het schoonmaakteam met opruimen. Op donderdag 5 maart 2026 heeft PAHO/WHO een sessie gehouden over de chikungunya-uitbraak. Een specialist gaf informatie via Zoom Media en betrokkenen bespraken hoe de samenleving bewust te maken van de uitbraak. Risicogroepen zijn senioren, mensen met onderliggende klachten en kinderen. Er zijn 1350 geregistreerde gevallen. Iedereen moet de leefomgeving schoonmaken en broedplaatsen van muggen opruimen. In de fraudezaak rond de melkcentrale in Suriname zijn donderdag 3 verdachten vrijgelaten. Dit gebeurde omdat de rechtercommissaris een verzoek om verlenging van hun bewaring afwees. Tijdens de zitting probeerde het Openbaar Ministerie opnieuw om de verdachte vast te houden, maar advocaat Chandra Algu beweerde dat haar cliënt SV slechts een minimale rol had in de fraude.
De rechter besloot om ook de vrijlating van 2 andere verdachten, AM en SA, goed te keuren. Het onderzoek naar de fraude, die begon in 2018, gaat verder. De naam van NDP-topper Faisal Baarn is opnieuw in het nieuws na onthullingen van journalist Armand Snijders. Snijders beschrijft Baarn als een politicus die ondanks controverses doorgaat met het verkrijgen van invloedrijke functies binnen de regering. Baarn wordt al jaren gekoppeld aan een omstreden luchtvaartzaak uit 2019, waarin hij als hoofd van de luchtvaartdienst werd buiten functie gesteld na de verdwijning van een vliegtuig. De zaak verdween snel uit beeld en Baarn werd weer in zijn functie hersteld. Baarn heeft sindsdien diverse belangrijke posities verworven binnen de NDP, waaronder adviseur van president Jennifer Siemens. Critici wijzen op mogelijke belangenconflicten door zijn meerdere functies in de luchtvaartsector. Daarnaast komt kritiek van luchtvaartdeskundige Robert Stienstra over Baarns rol in het schrijven van een nieuwe luchtvaartwet. Onlangs is Baarn ook betrokken geraakt bij het schandaal rond het Staatsziekenfonds, wat vragen oproept over zijn invloed en verantwoordelijkheden. Het Internationaal Monetair Fonds, IMF, sluit zijn kantoor in Paramaribo eind april 2026. Dit kantoor was in juni 2022 geopend om de samenwerking met Suriname te versterken nadat het EFF-programma voor financiële hervormingen was goedgekeurd. Suriname voltooide het EFF-programma succesvol in maart 2025, wat leidde tot het herstel van de economie en overheidshandelen. Na de sluiting zal de samenwerking voortgezet worden vanuit het hoofdkantoor in Washington, D.C. en het Caribbean Regional Technical Assistance Center in Barbados. Het IMF blijft Suriname ondersteunen met beleidsconsultaties en technische hulp, vooral met het oog op toekomstige olieinkomsten die de economie kunnen verbeteren. Jurist Ashna Kanhai vraagt zich af waarom DTV Express naar de rechter is gesleept door Bernie Brunswijk, die klachten heeft over een publicatie van 21 januari 2026. Deze melden dat er aangifte is gedaan wegens valsheid in geschriften tegen Brunswijk en zijn collega Wesley Rozenhout. Kanhai ziet geen reputatieschade en vindt dat als er hoor en wederhoor is toegepast, er geen probleem is. Ze benadrukt het belang van persvrijheid en vraagt zich af hoe media moeten handelen als ze geen namen mogen noemen. De tegenpartij moet bewijs leveren van schadelijke intentie. De DNA-leden Gayadien, Wang en Van Samson willen dat president Simons en minister Weinerman snel naar de Nationale Assemblée komen voor uitleg over recente leningen in Amerikaanse dollars. Suriname heeft in november 2025 obligaties ter waarde van 1,575 miljard Amerikaanse dollar uitgegeven om de staatsschuld te beheren en druk op de begroting te verlichten. Ze hebben ontdekt dat er nog ongeveer 274 miljoen Amerikaanse dollar van een oude lening uit 2033 openstaat. Daarnaast is er op 26 februari 2026 een nieuwe lening van 265 miljoen Amerikaanse dollar afgesloten. Ze schatten dat de jaarlijkse rente zo'n 152 miljoen Amerikaanse dollar bedraagt en zijn kritisch omdat ze geen volledig overzicht van deze leningen hebben ontvangen. Ze willen dat de regering in begrijpelijke taal en met cijfers antwoord geeft op hun vragen en het parlement moet het verzoek nog goedkeuren. VHP-parlementariër Krishna Mathoera zegt dat mensen die politici willen worden niet moeten experimenteren.
Ze moeten hun verantwoordelijkheden en beloften aan de Surinaamse samenleving serieus nemen, vooral als het gaat om het goede gebruik van staatsmiddelen. Matura noemt problemen in de medische sector, zoals defecte apparatuur en medicijnentekorten. Ze kritiseert de regering voor het ontslaan van bestuurders zonder betere vervangers te bieden, wat leidt tot verdere achterstand. Matura vraagt zich af waarom er in korte tijd veel nieuwe medewerkers bij Staatsziekenfonds zijn aangenomen en pleit voor onderzoek. Ze stelt dat de president strenger moet optreden om de situatie te verbeteren. De Raad van Commissarissen, RVC, van NV Energiebedrijven Suriname, EBS, heeft uitleg gegeven over documenten in de media. Ze zeggen dat het om een gevoelig intern proces gaat dat de organisatie moet verbeteren. De RVC betreurt dat een interne brief uit 2026 openbaar is geworden en vraagt om begrip. Dit is onderdeel van bredere stappen om de bestuurlijke en financiële processen te verbeteren. Over de overeenkomst met Olibis en VEI verduidelijkt de RVC dat het gaat om het herschikken van een schuld door financiële problemen. Dit voorstel werd goedgekeurd en ondertekend in februari 2026 om kosten en boetes te voorkomen. Leo Brunswijk, de directeur van de NVEBS, vraagt de samenleving om geduld over informatie over het energiebedrijf. Er is een conflict met de Raad van Commissarissen, RVC, die de bevoegdheden van de directie beperkt. Hij had een persconferentie gepland voor 2 maart, maar heeft deze afgezegd op verzoek van hogerhand. De documenten die hij wilde delen liggen nu bij de president. Brunswijk wil de president de ruimte geven om de zaak te bekijken en zal later reageren op de punten van de RVC. Hij wil niet zeggen wie hogerhand is en benadrukt dat hij niet met speculaties werkt. Ook stelt hij dat er onder zijn leiding geen betalingen zullen zijn voor niet geleverde diensten. De RVC heeft onregelmatigheden gevonden, wat heeft geleid tot een onhoudbare werksituatie zonder actuele directievergaderingen. De situatie rond de energiebedrijven Suriname staat onder druk na de afgelasting van een persconferentie door directeur Leo Brunswijk. Hij zou uitleg geven over zijn schorsing en contracten, maar dat gebeurde niet. President Jennifer Geerlings-Simons onderzoekt de situatie. Er circuleren berichten over een schorsingsbesluit van de Raad van Commissarissen door interne spanningen. Brunswijks betrokkenheid bij omstreden contracten is onderwerp van discussie. Vooral gezien de politieke connecties met zijn broer Ronnie Brunswijk. Marciano Hellings, voorzitter van de vakbond OWOS, zegt dat de spanningen binnen de energiebedrijven Suriname, EBS, onvermijdelijk waren. Deze spanningen zijn het gevolg van een verstoorde werkrelatie tussen de algemeen directeur en andere directieleden. Hellings beschuldigt de algemeen directeur van het niet respecteren van regels en procedures, wat leidt tot problemen binnen de vakbond en de Raad van Commissarissen. Hij roept de president op om in te grijpen en noemt de samenwerking met de directeur problematisch. Hellings wijst ook op intimidatie en een gebrek aan vooruitgang bij promoties en salarisverhogingen. De CAO voor 2025 is nog niet afgerond en als er niets verandert, zal de vakbond actie ondernemen. Hellings vraagt om een grondig onderzoek naar de situatie binnen EBS en stelt dat de directeur niet geschikt is voor zijn functie. De recente gevallen van vermeende corruptie bij de melkcentrale, het Staatsziekenfonds en de Telecommunicatieautoriteit hebben velen verrast, volgens parlementariër Steven Reem. Hij zegt dat corruptie altijd al een probleem is geweest, maar nu onacceptabel is. Reeme benadrukt dat politiek bedoeld is om het algemeen belang te dienen en waardeert het stevige optreden van president Jennifer Simons.
Hij vindt dat alle politieke partijen een gedragscode moeten ondertekenen en dat verkeerd handelen gevolgen moet hebben, zoals het ontslag van de SZF-directeur die eerder al in opspraak kwam. Cynthia McCloud-Verger heeft de Légion d'honneur ontvangen van de Franse ambassadeur Nicolas de Lacoste voor haar literaire werk en haar inzet voor de geschiedenis van Suriname. De ambassadeur prees haar voor het doorgeven van herinneringen, ook die welke pijnlijk zijn, en voor haar uitgebreide onderzoek in archieven. McCloud, dochter van Surinames eerste president, benadrukte het belang van het begrijpen van geschiedenis om de toekomst beter te maken. Tijdens de ceremonie dronk zij een toast met de ambassadeur en droeg de eer op aan de Surinaamse gemeenschap en haar studenten. McCloud heeft in 40 jaar veel boeken geschreven, waaronder de bestseller Hoe duur was de suiker? Ze investeert ook in maatschappelijk werk, zoals het aanbieden van rondvaarten voor jongeren om hen kennis te laten maken met de geschiedenis. De ambassadeur merkte op dat haar naam verbinding met Franse hugenoten uit de koloniale tijd significant is. McCloud trok parallellen met de huidige economische ontwikkelingen in Suriname en pleitte voor rechtvaardigere verdeling van welvaart. De vaste commissie Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie, EZOTI, heeft gesproken met consumenten- en ondernemersorganisaties over de stijgende prijzen van basis- en consumptiegoederen. De bespreking ging over wat deze prijsstijgingen veroorzaakt en hoe de koopkracht van de mensen kan worden beschermd. Er werd opgemerkt dat meer transparantie over prijsopbouw nodig is. Belangrijke factoren zijn onder andere importkosten en wisselkoersen. De commissie zal zich baseren op de informatie die tijdens de vergadering is verzameld en de regering adviseren over prijsstabiliteit. Aandachtspunten worden ook schriftelijk aan de commissie voorgelegd voor de besluitvorming. De Raad van Commissarissen RVC van Grassalco heeft ernstige onregelmatigheden vastgesteld binnen het staatsmijnbouwbedrijf. Onderzoek naar de vennootschap Guysure is afgerond en de tweede fase, die zich richt op de financiële en bestuursstructuren van Grassalco, is in volle gang. De RVC wacht op besluiten van de aandeelhouder, de regering. Sampi bevestigt beperkte toegang tot bankrekeningen. Alleen bevoegde personen kunnen betalingen goedkeuren. Daarnaast zijn er betalingen aan SLM gedaan die miljoenen bedragen. Er zijn vragen over de aandeelhoudersstructuur van Guysure en de rechtsgeldigheid van ondertekeningen. Er loopt nog een onderzoek naar 4 kilo goud. De RVC kan pas definitieve maatregelen nemen als de aandeelhouder toestemming geeft. Grassalco heeft financiële verliezen en belangrijke jaarstukken ontbreken. De druk ligt nu bij de overheid voor verdere stappen. Parlementariër Silvana Afonsoa, NDP, heeft een wetsvoorstel ingediend om het gelijktijdig bekleden van meerdere betaalde functies binnen staatsinstellingen te beperken. Het richt zich op bestuurders en toezichthouders van parastatale bedrijven die opvallend veel posities combineren. Afonsoa wijst op het gebrek aan regels tegen deze cumulatie, wat tot belangenverstrengeling kan leiden. Haar doel is om meer transparantie en eerlijkheid in het benoemings- en beloningsbeleid te creëren. De president en vicepresident zijn gekozen, maar er zijn zorgen over de stabiliteit van de NDP-meerderheid in de Nationale Assemblée. Binnen de coalitie is er spanning, vooral rond Ronnie Brunswijk, die steun heeft voor bepaalde wetsvoorstellen. Echter, problemen met organisaties als Grassalco en EBS creëren druk. De vraag is of Brunswijk uit de coalitie stapt en of de hele ABOP zal volgen.
De coalitie heeft slechts 2 zetels meer dan de oppositie, waardoor regeren moeilijk is. Er klinkt ook onvrede binnen de VHP. De komende tijd belooft onzeker te worden, waar elke stemming belangrijk kan zijn.